16 februari 2025, Aniek. Het is zover. De naloop. Jawel. Tweede editie weer al. En vandaag dus in Spoor 11. Waar we met z'n allen dus gaan genieten van tal van artiesten uit heel Zeeuws-Vlaanderen. En ook nationaal, hè, Aniek? Ja, zeker nationaal. We gaan, zoals we natuurlijk een goede de naloop willen aftrappen, aftellen naar het moment van deze heerlijke start van de tweede editie van de aanloop. En daar hebben we jullie bij nodig. Tellen jullie mee? Ja. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. De naloop! De naloop! Naast mij, een hele eer, zit prins Raoul I. Hoe is dat voor jou? Zeer vereerd. Ik vind het echt het is mooi dat ik deze rol nu mag doen. En ik ben echt vereerd. Heel leuk, lang opgewacht en nu is die er inderdaad. Ja, ik denk dat het voor jou ook zit als een jas die ontzettend past. Trouwens, mijn complimenten voor je prachtige outfit. Past helemaal bij jou. Ik heb eigenlijk ook nog een vraagje, niet alleen over je outfit, maar ook over je scepter of je prinsenstaf. Kun je daar eens iets over uitleggen? Want hij ziet er wel anders uit dan bij de vorige prinsen. Ja, deze scepter die gemaakt is door Chris Arts, daar ben ik heel erg blij mee. Kunstenaar uit Hulst. Die heeft wel meerdere prinsenstaffen gemaakt en vaak is dat dan een kop van een vos geweest. Ik zelf werk bij de ambulance en ik wilde graag een soort esculaap terug laten komen in mijn staf. En het is een vosse kont geworden. Dus ik ben er blij mee. Hij duikt zeg maar zo de grond in. Hier afgekapt en echt iets wat bij mij past. Nou ja, weet je, als je de Polonaise loopt heb je ook vaak het zicht op de rug en op wat er onder aan de rug hangt. Dus ja, dat is op zich niet zo heel erg raar. Ik vind hem in ieder geval ontzettend mooi. Prins Raoul, ik heb begrepen dat jij ook wel een beetje uit een carnavalsfamilie komt, hè? Kun je daar iets over vertellen? Ja, mijn ouders toch ook wel feestbeest geweest. Dat wordt natuurlijk met de jaren wel wat minder. Mijn vader ooit in de Raad van 11 geweest. Een zus die hofdame is geweest en nu ook nar. Zelf ik nu prins. Een dochter die jeugdprinses is. Dus ja, het is bal bij ons. Ja, het zit eigenlijk bij jullie gewoon allemaal in DNA. Ik heb eigenlijk nog één vraagje. Ja, als je nou terugkijkt naar jouw carnavalsverleden. Hè? Ik bedoel, je bent nu prins, maar je bent altijd wel al met carnaval gezien. Kun je eens een hoogtepunt noemen waar je zegt van, oh, als ik daar nog aan terugdenk, dan heb ik toch zoveel gelachen. Ja, Aniek, we kennen allemaal nog wel Café de Boy bij Janine. 20 kilo geleden stond ik daar kort gerokt op den toog. Als Dolly Delicious, extraordinair. Mijn dingetje te doen samen met goede vrienden. Dat was een hoogtepunt, maar zeker ook dit, in deze rol. Het past, ook een hoogtepunt, zeker. Hey, en als prins heb je misschien ook nog wel, je wil ook een beetje over je koninkrijk, nou heersen wil ik niet zeggen, maar misschien heb je nog wel een leuke tip of een wens voor alle carnavallende voskes en vossinnekes en vossen en vossinnen. Heb je nog iets waarvan je zegt van, dat wil je graag meegeven? Wat ik mee wil geven is van, ik zag van de week op Facebook voorbij komen van, dat er mensen zijn die denken dat carnaval de zondag van carnaval begint. Ik ben blij dat ik dan in Hulst woon, dat wij daar gewoon vandaag 2 weken vooraf al een flinke lap op kunnen geven. Dan we er keihard tegenaan gaan. En blijf jezelf. Vier leuk feest, maak geen rottigheid. Doe dat niet, als je voelt het is te veel, pak even een cola tussendoor. Maar maak er gewoon een mooi feest vast mee z'n allen. Ik vind eigenlijk dat ik daar helemaal niks meer aan toe te voegen heb. Prins Raoul I, hartstikke bedankt dat je hier bij mij aan de bar hebt willen zitten. Heel fijn carnaval, ik ga je vast nog wel een keer zien. Allah.
ik zit hier eigenlijk niet mee in echte Uul. Nee, dat is, klopt. Je zit eigenlijk met een stroopje lekker uit Saamslag. Dus uit Saamslag. Maar hoe komt iemand uit Saamslag die in mijn beleving is Saamslag toch een redelijk... heeft een gereformeerde achtergrond. Opeens bij de carnaval. Ten eerste mogen ze niet weten op Saamslag dat ik hier ben natuurlijk. Want het is zondag. En dus de meeste inwoners van het dorp hebben vandaag andere activiteiten. Maar dat kwam omdat mijn schoonbroer destijds uit Aardenburg kwam en wel in de raad zat. En van het een is het andere komen. En het bevalt jou heel goed. Je ziet er hartstikke mooi uit. Kun je eens vertellen, wat zorgt er voor jou dat jij carnaval zo leuk vindt? Goh, ik denk dat het twee dingen zijn eigenlijk. In eerste instantie voor mezelf ontspanning. Altijd druk. En dat is ook een moment om nergens aan te denken. Mijn vrienden op pad te zijn. Dat is denk ik het ene. En het tweede is... als je samen al die verschillende soorten mensen op stap bent, dat het gewoon fantastisch is dat het niet uitmaakt wie je bent, waar je bent, wat je achtergrond is. Je verkleedt jezelf en iedereen is gelijk. En dat vind ik wel heel mooi aan carnaval. Dus het is heel duidelijk dat zowel bij de Vossen als bij de Ulen is carnaval eigenlijk feest van verbinding, van plezier met elkaar, op een leuke manier samen het leven vieren. Zou je nog iets kunnen vertellen over een lievelingscarnavalsnummer? Ja, dat is eigenlijk het is me nog een beetje opgedrongen. Maar dat is kapitein Rooibos. Dat is vanaf de dag dat ik bij de raad kwam, zat er iemand in de raad, genaamd HC. En die noemde me van de eerste dag mij kapitein Rooibos, omdat ik uit Saamslag kwam. En sindsdien speelt de Blaasulen, onze dweilband, speelt dat ook sinds het jaar daarna. En dat is sindsdien mijn carnavalsnummer, kapitein Rooibos. Prins Kapitein de Eerste, mag ik je bedanken voor de komst naar hier. En bedankt dat je eventjes bij mij aan de bar hebt willen zitten. Hartstikke goed. Dankjewel. Ochtends vroeg al snel op pad. Ik heb nog nooit zoveel zin gehad. Het is eindelijk weer eens carnaval. Geen mens die zonder wezen zal. De wagen is al bij
Naast mij zit een hele vrolijke dame, Martine Ramelow, bekende achternaam. Martine, nou ja, we moeten eigenlijk niet zo heel veel uitleggen wat jouw functie is, maar misschien kun je er zelf iets over vertellen. Ja, nou dankjewel dat ik hier mocht zitten, ten eerste. Ik ben dus de nar van Hulst. Ik mocht deze rol vervullen vorig jaar, voor de eerste keer. En ja, het is gewoon hartstikke leuk om te doen. Het is echt een hele leuke... Je bent samen met je broer en waarschijnlijk nog wel andere mensen... zit jij in een carnavalsfamilie. Ik heb begrepen van jou dat de Raad van 11 toch wel heel bijzonder is. Ja, absoluut. Het is echt een warm nest. Het zijn hele goede vrienden die ik eigenlijk vorig jaar pas heb leren kennen. En het is al vanaf het begin dat ik er was zoiets van, het is een warm thuiskomen. Natuurlijk 30 jaar geleden hoofddame geweest. Ja, ik denk 3 keer in totaal. Onder andere met mijn beste vriendin Suzanne de Gucht. Dus dat was een feest. Toen waren die mannen ook heel omarmd. Het was echt nog altijd, het is een soort van thuiskomen. Het voelt voor jou dus gewoon heel erg goed en heel erg fijn om dat te horen. Je zei zelf tegen mij, het waren grote schoenen om te vullen, maar het past als een goed zittende jas. Ik heb nog wel een vraag. Wie is Harry? Leuk dat je het vraagt. Dus toen ik vorig jaar nar mocht worden, kreeg ik mijn Harry. Maar ondertussen is Harry een beetje ontspoord. Ligt misschien aan mij. Maar... Dus het is vettige Harry geworden. Omdat Harry lust ook wel al eens een pintje. Niet alleen bij mij. Harry kruipt wel al eens waar hij eigenlijk niet mag zitten. Dus ik moet hem echt altijd bij mij houden om eigenlijk een beetje onder controle te houden. Hey, en Martine, ik begreep ook dat jij het ook wel heel belangrijk vindt dat ook de kinderen naar de carnaval komen. Kun je daar eens iets over vertellen? Ja, ik vind het zelf heel belangrijk dat jong en oud betrokken wordt. Vooral de kinderen. Sommigen zijn een klein beetje bang, omdat ik natuurlijk gesminkt ben. Maar ik heb dit jaar ook verzonnen om ze een klein attentietje te geven voor de allerliefste. Dus loop mij niet voorbij en ik zal wel dan laten zien wat ik bij heb. Dat is... Je komt bij mij in ieder geval heel vrolijk en open over. Dus ik kan me bijna niet voorstellen dat er kinderen zijn die bang voor jou zijn. Ik wil jou heel erg bedanken voor je gesprekje hier. En hele fijne carnaval. En ik hoop dat Harry zich een beetje gedraagt. Ja, ik ga er goed op passen. Dankjewel. Oké. Bedankt.
Oswald, wat ben ik blij dat jij bij mij eens aan de bar zit. Ik zie jou met carnaval regelmatig, eigenlijk overal en nergens. Soms denk ik wel eens, er zijn wel 5 Oswalden. Maar er is er toch maar echt the one and only. En die zit hier nou naast mij. Hey, jij bent een bouwer in hart en nieren, hè? Kun je daar iets over vertellen? Ja, dat is 40 jaar geleden begonnen met CV de Statie. En dat waren ook wat oude bouwers. En om het duur heeft de jeugd het eigenlijk overgenomen. Martini zei het net, belangrijk, de jeugd, dat moet ook gebeuren. En dan hebben wij die groep eigenlijk uitgebreid, waar ik ook altijd al die jaren heel trots op geweest ben. En dan... Eventjes zo, want dan heb je het over welke groep? Zevende Statie. Oké, ja. Ja, goed. En wagens gebouwd, van alles gedaan. En dat was altijd heel leuk. Het belangrijkste vond ik dat de groep zelf, hè, en de groep beslist. En daar gaat het uiteindelijk om. Hey Oswald, nou ben jij letterlijk een bouwer, maar je bent ook figuurlijk een bouwer. Want jij hebt ook een aantal dingen in de carnaval geïntroduceerd. Onder andere bij wat nou Oud-Hulst is. Heb jij toch iets geïntroduceerd, iets waar mensen iets bij konden winnen? Ja, dat was het beroemde limonadebal. Dat was ook eigenlijk iets van vroeger, ook nog met de oude statie, zoals ik het noem. En dat hebben wij de jeugd weer overgenomen. Ja, en ik moet zeggen, dat was een heel succes. De kindertjes die speelden al buiten, die kosten niet weg. En papa en mama die zaten aan een pint of een wijntje of iets anders. Ja. Hey, en als je nou een hoogtepunt zou moeten noemen, Oswald, van de carnaval. Is er iets wat er voor jou uitspringt? Want we zijn natuurlijk 4 dagen... voor het volk lijkt het net of dat we 4 dagen bezig zijn. Maar meestal zijn we veel langer bezig. Is er iets waar jij noemt van, dat is voor mij echt het hoogtepunt? Ja, heel mijn leven is eigenlijk een hoogtepunt. Maar nee, dat zijn een aantal dingen. We zijn 3 keer achter elkaar de eerste gewonnen op Sint-Jastien. En dan hadden we de Wisselbeker. Die is helaas vergaan tijdens de brand op de Magdalenastraat. Maar het meest trots had ik eigenlijk op dat al met de jaren. Met de groep eigenlijk. Dat ik het de luxe had om met zo'n groep waar ik altijd mee omgegaan heb en nog mee omga. Dat altijd heel leutig was en nog altijd leutig. Ja. Hey, en Oswald, als ik zeg maandagochtend. Maandagochtend, ja, dan is het leuren. Hè. Dat is ook al een traditie eigenlijk. Dat uitgebroken is eigenlijk. Ja, ook weer plot over misschien 40 jaar geleden. Ik weet het niet. En dan doe ik altijd mijn vuile wasjas aan. En al die speltjes erop en wat ik allemaal verzameld heb. En daarna, ja, dan heb je dan natuurlijk ook... dat is een paar jaar geleden begonnen. Blaai op de kaai. En dan eigenlijk, ja, daar is het eigenlijk meer het carnavalsgebeuren. Als de mensen naar dweilen op de kaai willen, waar moeten ze dan zijn? Op de vismarkt. In Hulst. Ja, dat begrijp ik, dat begrijp ik. Ik vind het altijd wel leuk, dat mutsje op jouw hoofd, dat is een beetje jouw constante factor, hè? Als mensen jou zoeken, moeten ze een beetje kijken... het mutsje met spiegeltjes. Betekent dat nog iets voor jou? Nee hoor, ik heb dat is... dat 30 jaar geleden misschien al gekocht op zo'n... tuinbouw, tentoonstelling. En dan worden alle landen. En wij noemen het potske, ik en mijn vrouw. Dus, Het potske. Dus als potske tevoorschijn komt, dan is voor jou eigenlijk de hammen, dan zijn we weg. Ja, dan zijn we weg. Oswald, hartstikke bedankt. Oké, dankjewel.
man bij mij aan de bar zit een carnavaller. Ja, eigenlijk iedereen kent hem wel. Want als carnaval is, dan zie je Ber. En zie je Ber, dan is het carnaval. Dat klopt, hè. Ber, jij hebt al een heel lang verleden met een aantal mooie dingen. 25 jaar geleden ben jij met Jacques Polvliet met iets begonnen. Kun je daar eens iets over vertellen? Ja, daar kan ik wel iets over vertellen. Wij zijn toen eigenlijk begonnen met de bedoeling om dinsdagmiddag iets meer leven in de brouwerij te krijgen. Want het was alleen die paarden, de boerenbruiloft. En ja, er waren heel veel mensen die dat hartstikke mooi vonden. Maar ja, er waren ook een aantal mensen die eigenlijk een beetje meer vertier zochten. Dus toen heeft Jacques Polvliet samen met ons, met de sterrenplakkers, een alternatieve kroegentocht. En toen zijn we daar aan begonnen. De eerste jaren hadden we 40, 50 deelnemers. We zitten nu op dik 400. Dus Heel even, Ber. Die activiteit, hè, dat heet niet in de wielen rijden, hè? ja, het heet in de wielen rijden. Maar natuurlijk, we waren samen met de boerenbruiloft. We zaten in één lokaal bij Jacques, met het Vossenhol. Dus ja, we mochten pas beginnen als de boerenbruiloft weg was. Dus ja, en we wouden die mensen niet in de wielen rijden. Dus vandaar is de naam ontstaan, in de wielen rijden. Het is een beetje ondeugende naam inderdaad, maar wel heel erg leuk. Ik heb ook begrepen dat elk jaar hebben jullie een ander thema, maar het heeft altijd iets te maken met wielen. Ja, dat klopt. We hebben altijd in de wielen rijden. Het is altijd iets met de wielen. Het mag niet gemotoriseerd zijn. Dus het moet handmatig zijn en het maakt niet uit of je nou met een tent komt op wielen of alleen met een skateboard aan je vingers met wielen. Het maakt niet uit als er maar wielen aan zitten. Had maar rolt. Ber, ik kijk naar jouw hoed en ik zie daar eigenlijk allemaal prachtige dingen glinsteren. Speltjes. Ja, daar ben je eigenlijk ook wel al een beetje bekend om, hè? Jij maakt speltjes. Kun je daar eens ook iets over vertellen? Ja, dat kan ik zeker. Ik ben eraan begonnen. Dat was 1990. Ik heb voor de aardigheid heb ik een vosje gemaakt. Zit hier van voor op mijn hoed. Heb ik samen met mijn schoonvader zondagmorgen nog even met de figuur zag. Want er was zo'n animo ervoor. Dus ja, dan heb ik het jaar erop heb ik een stempel gemaakt. Iets meer. En dus ja, van lieverlee kwam het er meer en meer. Dus ja, en nu is het echt collectors item horen. Hey, en ja, bij jullie zit carnaval wel een beetje in de familie. Want een aantal jaren geleden is jouw zoon ook prins carnaval geweest. En jij hebt daar iets voor gemaakt. Kun je dat eens laten zien? Het zit hier op mijn jas. Dan was hij 5 jaar prins. Dus ja, dan heb ik een kleine aandenken gemaakt dat hij 5 jaar prins was. Dus Carolus XI in plek van de tweede. Sorry. Ja, dat is een mooie naam, Carolus XI. Hey, het speltje dat betekent denk ik voor jou ook heel veel. Het zit ook op je linkerborst, vlak bij je hart. Dus eigenlijk mooier kan het niet zitten, hè. Ber, jij had het met mij over dat jij met carnaval een paar dingen heel belangrijk vindt. Onder andere vrolijkheid. Zijn er nog dingetjes die jij aan de vossen en vossinnen mee zou willen geven als het gaat om goed carnavallen? Nou, goed carnaval is vrolijkheid, lief zijn voor elkaar en de saamhorigheid en vrienden onder elkaar. En het hoeft niet altijd van alles en nog wat te zijn. Gewoon samen af en toe even een babbeltje maken, meer dan genoeg. Elkaar zien en elkaar horen, dat is het belangrijkst. Ber, hartstikke bedankt en fijn dat je ons hebt meegenomen in jarenlang ervaren carnavallen. Dankjewel. Goed, spoor 11. We gaan over naar de volgende act van deze middag. En de jeugd heeft de toekomst. Geef ze een daverend applaus. Jawel, de Voskes van de Straten. We waren met z'n tweeën, maar nu zijn we net een crew. De Voskes van de Straten, ja, die zijn tenminste cool. We waren de beste, mijn vrienden zijn naar geweest. De meiden zijn vol beter en de Peggy is altijd vrij. Wie heeft die dan laten? Wie heeft die dan laten? Speelt een kakspier.
carnavallen met z'n allen. Niemand laat het uit. Alle jongens, alle meiden duiken in een feesterij. Loopt de Polonaise, Polonaise, samen maken we feest. Laat de vossen lossen, trossen lossen, in ons is het feest. Nu we al een beetje gaan meedoen. Iedereen gaat los, begint te dansen en te springen. Je voelt je als een vos. We gaan nu slapen, breekt de tent op allemaal. Iedereen dus samen springen en maak een hoog kabaal. We waren met z'n tweeën, maar nu zijn we met de crew. De Voskers op de straten, ja, die zijn tenminste cool. We zijn je beste, mijn vrienden zijn echt goed. De meiden zijn collega's met mijn pijkjes altijd blij. Wie heeft die dan gelaten? Wie heeft die dan gelaten? Speelt elkaar spier. We waren met z'n tweeën, maar nu zijn we met de crew. De Voskers van de straten, ja, die zijn tenminste cool. We waren met z'n tweeën, maar nu zijn we met de crew. De Voskers van de straten, ja, die zijn tenminste cool. Maarten Hemelzoet, hallo. Leuk dat je hier bent bij mij aan de bar. Jij zit hier namens Beet. En als ik denk aan Beet, ja, dan denk ik eigenlijk aan vissen. Maar dan zit ik eigenlijk helemaal mis, hè. Kun jij ons eens meenemen, Beet? Waar moeten we aan denken? Nou, beten komen eigenlijk van... Ja, wij komen van het SAS. Dus ja, de betenkoppen, dat is eigenlijk uit SAS van Gent. Dus ja, daar is afgeleid beet eigenlijk. Een pak. En ik heb jou laatst nog eventjes gehoord. En toen vertelde je me dat jij eigenlijk in tegenstelling tot andere bandjes... spelen jullie alles uit het hoofd. Dat lijkt me enorm veel werk. Ja, toch valt dat wel mee. We repeteren 1 keer op de maand. En dan komen we samen. En dan luisterend proberen we. En dan komen we toch tot leutige nummers samen. Dus. Zijn er een aantal favoriete nummers bij jullie, bij Beet, waarvan je zegt... of misschien voor jou, waarvan jij zegt van... nou, daar kunnen ze mij voor uit mijn bed krijgen. En dat nummer, dat speel ik dan. Nou, dat ga je straks wel horen, maar dat is eigenlijk de Mosselman. Ik ga er nog niet te veel over verklappen, maar straks tijdens het optreden komt dat naar voren. En dat is elke keer anders, ook voor onszelf. Voor het eerst dit jaar hebben we carnavalsbandjes en ook verenigingen uit Zeeuws-Vlaanderen uitgenodigd. Dus jullie zijn hier namens SAS van Gent, daar zijn we overigens ontzettend blij mee. Carnaval is SAS van Gent. Kun je eens iets over vertellen? Ja hoor, dat is eigenlijk 5 dagen lang heel gezellig. Ja, heel veel slappe hoeren eigenlijk. Elke dag een ander pakje aan, of soms wel 2 of 3. En dan van café naar café dweilen over straat. Ook heel veel acts op de kaai bij ons. Ja, dat is echt wel heel gezellig. En ik heb zelfs begrepen dat het zo gezellig is dat er bij jullie ook gewoon jeugd die in andere steden wonen. Ja, zeker. Iedereen die gaat studeren is, eigenlijk die komen allemaal terug van Breda, Tilburg. Om gewoon 5 dagen in het SAS te zijn bij ons. Heel gezellig. Ik kan me herinneren, vroeger ben ik wel zo'n SAS van Gent carnaval gaan vieren. En dan was het heel veel overdag. Is het nu nog steeds zo dat cafés sluiten om pak een beet 11 uur? Of heb ik het dan helemaal mis? Nou, 11 uur niet, maar wij sluiten wel om 1 uur. En dat is eigenlijk heel goed, want 's ochtends om 9 uur, 9:30 beginnen we wel weer. En dan is het inderdaad het hoogtepunt liggen overdag. 's Avonds staan we ook nog wel gezellig in het café. Maar overdag is het vooral veel acts en ja, van alles te doen. Dus als je goed van de tongriem bent gesneden, moet je eigenlijk een SAS van Gent zijn, begrijp ik. Nou heb ik ook begrepen dat jullie niet alleen vandaag in Hulst zijn, maar ook nog een andere keer. Ja, we komen het voorjaar aan de Hulsterdweildag komen we weer deze kant op om mee te doen. Dus daar hebben we ook al zin in. Hartstikke leuk. Maarten, ik vind het super dat jullie er zijn. Geef het door aan de rest van de beten. En bedankt. Oké.
zit hier naast Jeffrey van de Aardenburgse carnavalsvereniging. De ACV De Nachtulen. Zeg ik dat goed, Jeffrey? ACS De Nachtulen. Ja. Prachtig, ik kan het niet mooier zeggen dan jij. Hey, ik viel eigenlijk bijna daarnet een beetje over jou heen. Ik zat met Prins-kapitein de Eerste te praten. En ik zag opeens een meneer in een prachtig pak naast hem staan. Ik denk, nou, daar wil ik ook wel eens even een babbeltje mee maken. Jij bent de nar, neem ik aan. Kun je eens iets vertellen over wat jij daar allemaal doet? 's Nachts bij de Nachtulen. 's Nachts na 2, hè? Ja. Nee, ik ben inderdaad... ik zal hem even overnemen, dan praat iets makkelijker, hè? Toch? Ja. Nee, ik ben inderdaad de nar van ACS De Nachtulen, Toelenhat, Aardenburg. En dan vieren wij ook over 2 weken 5 dagen carnaval. En ik als nar zijnde is eigenlijk de bedoeling als we met alle... Oh, is het die camera? Ja, ik zat daar een beetje te kijken van welke camera is het nou eigenlijk? Ik ben het ook helemaal niet zo gewend, hè? Oh ja, het is die. Ja, dus een beetje grapjes maken is eigenlijk een beetje de bedoeling als de nar van ACS De Nachtulen. En we gaan dan met heel onze groep. We zijn met 11 raadsleden. Dan hebben we de prins, de nachtvorst, de nar. En dan gaan we met z'n allen op stap. En dan gaan we samen met alle carnavalsvierders maken we gewoon ambiance. En dan hebben we er hartstikke veel leuk in. Maar soms heb je wel een keer een dood moment. Hey, dan is het een beetje rustiger. En dan kom ik. En dan maken we weer een feestje van. En dan neem ik iedereen mee. En dan gaan we er weer tegenaan. Ik heb niet het idee dat als jij volop bezig bent, er dode momenten vallen. Ik heb het idee dat jij die wel heel goed op kan vangen als ik het zo hoor. In ieder geval, ik heb nog geen enkel dood moment bij mezelf gemerkt. Dat jij naast me zit. Hartstikke leuk. Ik wens, wij hebben ook een fantastische nar, Martine. En die doet dat ook supergoed. En eigenlijk wens ik alle carnavalsverenigingen een nar zoals Jeffrey en als Martine toe. En eigenlijk alleen nog maar zeggen, ik wens iedereen een superleuk carnaval. Zowel in het oosten als het westen van Zeeuws-Vlaanderen. Ja, nou dankjewel. Ik wens jullie ook natuurlijk hartstikke leuke carnaval. En op 1 maart, want dan hebben wij een hele grote carnavalsoptocht. Maar dat hebben jullie ook waarschijnlijk. En daar ben ik ook nar, maar dat doe ik ook de stoet aan elkaar praten. Dus iedereen die komt dan langs met de wagen en alle mensen. En dan heet ik iedereen van harte welkom. Nou, weet je wat het punt is, Jeffrey? Als jullie carnaval vieren, vieren wij dat ook. Natuurlijk. Dus ja, we kunnen er niet bij zijn helaas. Dus ja, we kunnen het niet splitsen. We nodigen jullie natuurlijk van harte uit. Misschien volgend jaar eens een borreltje doen. Hartstikke leuk. We gooien het in de groep en we gaan naar luisteren. Jeffrey, hartstikke bedankt dat je wilde zitten. Super, dankjewel. Oké, dan gaan we er eentje doen. Laat je horen. De Sjoerd is er ook weer. Laat je horen. Na een dag in zacht, is het weer een tijd. De hond staat op zijn kop en de straten kleuren weer. De Sjoerd is op de markt, de sfeer zit er al in. We trekken door heel Hulst met trommels en met zin. De glazen klinken hard, de tap die staat al aan. We zingen, springen, feesten door de hele baan. Met z'n allen op pad, dweilen door de stad. Het is carnaval in Hulst, hoe leuk is dat? Ja, met z'n allen op pad. De Sjoerd zet de stad op zijn gat. We zijn weer in Vosserol. Tap gaat open, bier gaat stromen, wat een doel. En barman door die glazen dus vol. Ja, het is vandaag door het boel. Beetjes drinken en veel klinken, dat is ons doel. Sluit maar achteraan bij de Prins Raoul. En morgen vroeg, dan zien we wel weer. Mijn wekker gaat weer af, waar ben ik nu beland? Mijn kiel ligt op de grond, mijn trompet in mijn hand. Maar buiten klinkt de fluit, de dag begint weer snel. Geen tijd om bij te komen, op naar het volgend spel. Ja, met z'n allen op pad. De Sjoerd zet de stad op zijn gat. 1, 2, 3, 4, we zijn weer in het Vosserol. De tap gaat open, bier gaat stromen, vol met de knal. Hey barman, doe die glazen eens vol. Ja, het is vandaag door het boel.
Pintjes drinken en veel klinken, dat is ons doel. Sluit maar achteraan bij de Prins Raoul. En morgen vroeg, dan zien we wel weer. We gaan er voor nog een laatste keer. Gooi de heupjes lekker los. De slaap weer toe, we gaan gewoon weer door. Het is maar eens per jaar, dus staan we weer in het spoor. Dit zeker met z'n allen, de laatste komt eraan. We zingen nog een keer en zetten ons weer aan. Ja, met z'n allen op pad. De shoren zet de stad op zijn gat. 1, 2, 3. We zijn weer in Vossenol. Tap gaat open, bier gaat stromen, oh wat een lol. Hey barman, doe de glas nu eens vol. Ja, het is van de dolle boel. Pintjes drinken en veel klinken, dat is ons doel. Sluit maar achteraan bij de Prins Raoul. En morgen vroeg, dan zien we wel weer. We gaan er voor nog een laatste keer. Kai, hallo, Kai Merks naast mij. Wat leuk, ja, hartstikke leuk. Oh, hallo. Goedemiddag. Ja. Hey, back to the roots. Ja, zeker even back to the roots, maar met veel plezier. Altijd leuk. Ja, carnaval is toch altijd een soort van reunie. Ook al heb je mensen heel lang niet gezien. Maar carnaval is alsof je elkaar gisteren allemaal weer hebt gezien. Dus dat is altijd leuk. Dus voor jou is het eigenlijk toch wel een beetje thuiskomen, letterlijk en figuurlijk. Ja, absoluut. Ja, het is echt thuiskomen. Hey, en ben jij zelf een carnavaller gebleven? Of... Ik heb het een aantal jaren fanatieker gedaan dan dat ik het nu doe. Maar ik heb het wel inderdaad veel gedaan. Ja, op Steen vooral. Bij de Kroon, naar de Stoet bijvoorbeeld. En bij Lazarus. Heel vroeger nog in de Warande. Was ook nog feest. En heb jij voor jezelf nog een hoogtepunt in die herinneringen dat je zegt van... oh, als ik daar dan nog eens aan denk, dan heb ik zoveel lachen. Nou, dat is denk ik de feesten over het algemeen. Na de optocht. Bijvoorbeeld bij de Kroon, wat jarenlang was. Dat vond ik wel altijd leuk, omdat je daar ook inderdaad iedereen zag. En het ging tot veel te laat door natuurlijk, maar dat hoort er ook bij. Dus dat waren wel eigenlijk allemaal hoogtepunten. Ja. Hey, je bent DJ bij Q-Music en bij Joe. Ja. En dan zat ik eigenlijk te denken, je krijgt natuurlijk ontzettend veel verschillende muziek voorbij. Heb jij nou een carnavalskraker waarvan jij denkt van... dat vind ik echt een fantastisch, lekker carnavalsnummer? Ja, verschillende eigenlijk wel. Maar dat zijn meestal de wat ouderwetsere carnavalsnummer. Het echte carnaval, zeg maar. Bijvoorbeeld Mijn naam is Haas, vind ik leuk. Vogeltje, wat zing je vroeg, vind ik leuk. Dondert en bliksemt, weet je, dat sfeertje. Dat vind ik leuk. Zeker die laatste, die swingt ook echt wel de pan uit, hè? Ik had nog een vraag voor een goede vriendin. Als ik zeg de drinkende dieren, hoe kom je eraan? Ja, dat weet ik ook niet meer. De drinkende dieren. Hoe we eraan komen aan de drinkende dieren aan zich. Ja, en wat bedoel je dan? Wat bedoel je dan mee? Wat is het idee erachter? Volgens mij kwam het ooit uit een sketch van Jiske Vet, De Dierenwinkel. En daar hadden ze het over een natuurdocumentaire. En daar zaten ook de drinkende dieren in. En toen dacht Peter, die nu achter de camera staat, en wij dachten, dat is wel een hele goede naam eigenlijk. Want wat doe je met carnaval? Ja, drinken. Dus de drinkende dieren. Maar we moesten de afgelopen weken echt graven naar tekst, naar de kleding. Ik heb hier, kijk dit. Dit hadden we dan op. Maar dit is 12 jaar geleden. Dit past eigenlijk niet meer, Peter. Ik heb het je nog niet gezegd. Maar dit past niet meer. Dus het wordt werken zo.
Maar het komt helemaal goed. De teksten zitten er inmiddels weer in. Nou, het is zo te zien. In ieder geval een dier. En volgens mij een heel een trouwe. Want als ik het zie, ja, ook dat. Een drinkende. Een drinkend dier. Ja, nou ja. Kai, ik wil jou heel erg danken dat je echt de moeite hebt genomen om helemaal uit Almere naar hier te komen. Zijn er trouwens in Almere ook nog carnavallers? Nou, tegenwoordig woon ik in Soest. Maar ik weet, in Soest gebeurt het ook wel. In Almere gebeurt het ook wel. Utrecht ook wel. Maar nergens eigenlijk zoals hier. Nee. Dan moet je toch echt hier zijn, hè? Ja. Hartstikke goed. Geniet van vanmiddag, geniet van de carnaval en bedankt dat je er wilde zijn. Ja, dankjewel. Drinken we hier nog even iets aan de bar? Natuurlijk, ik vind het helemaal prima, gezellig. Ja, lekker, weer een pintje. En doe jouw drinkende dier ook mee? Ja. Nou, fantastisch. Nou, Wat ruikt dat hier, ruikt dat hier, ruikt dat hier. Zeg, wat ruikt dat hier? Het lijkt wel het Vossenhof. Oh, wat ruikt dat hier, wat ruikt dat hier, nou wat ruikt dat hier? Oh ja, ja, nou wat ruikt dat hier, hier in de Vossenhof. Zeg, vinden jullie ook carnaval? Carnaval, carnaval. Zeg, vinden jullie ook carnaval in Sasvanheim? Kennen jullie ook carnaval, carnaval, carnaval? Vieren jullie ook carnaval hier in de Vossenhof? Samen vieren wij carnaval, carnaval, carnaval. Samen vieren wij carnaval hier in de Vossenhof. De Vosrenaar, de Vosrenaar. Zeg, kennen jullie de Vosrenaar? Die komt hier uit. Huh? Ja, ik ken de Vosrenaar, de Vosrenaar, ja, de Vosrenaar. Ja, ik ken de Vosrenaar, hier uit Ulst. Samen kennen wij de Vosrenaar, de Vosrenaar, de Vosrenaar. En samen kennen wij de Vosrenaar. Zijn er mensen van de Kling in de zaal? Zijn er mensen van Stieren in de zaal? Oh! Zijn er mensen uit Hulst in de zaal? Ah. Ja! Oh, ja. Nou ja, we zingen er allemaal, hè? Ja, met veel plezier.
Veel plezier, dan gaat het met het kleppielied. Als de kleppies zijn, dan gooi je. Kom erbij, kleppies, kleppies, kleppies. Alsjeblieft zeg. Ja la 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 la, ja la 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 la. Ja la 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 la. Elk jaar gebeurt het weer, het kriebelt in mijn lijf. Die dozen van de zolder, ja, ik sleur me altijd stijf. Pruikenneuzen pakken de caféjas naar beneden. En in de kamer draait al dagenlang de carnaval-cd. Dansen, kleppies, drinken, kleppies, maken altijd feest. Wij zijn 4 dagen samen, is nog nooit zo leuk geweest. Uit de kranen stroomt de bier en wij hebben nog niet genoeg. Hulste klingers hier de zomerfeesten in de kroeg. Ja, ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Mee de fiets naar Koekenstad, de bandjes vol met lucht. Stoepen op de trappers, ja we zijn er in een zucht. Langs de Volste Hersenstraat, richting Ulstermaar. Met mesjes hier, met fietskeneel, waar zitten hier gevaar. Want kleppies dansen, kleppies springen, kleppies maken altijd feest. Wij zijn 4 dagen samen, het is nog nooit zo leuk geweest. Uit de kranen stroomt de bier en wij hebben nog niet genoeg. Hulsterklingers die de zomerfeesten in de groep. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Zijn we eindelijk in het café, de jassen tegen het raam. Een plekje zoeken valt niet mee, we kunnen feesten gaan. Steve is weer al bezig met de volgende meter bier. Ja hoor. We gaan nog lang nog niet naar huis, het is te gezellig hier. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Jongens, Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Geweldig jongens, dank jullie wel, dank jullie wel. En proost, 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 proost. Geef ze samen een applaus, jawel, jawel, natuurlijk. De drinkende dieren, Peter de Bond en natuurlijk Kai Merks, jawel.
Geef ze een applaus, de Notenkrakers. Dat kan wel ietsje harder, hè. Geef ze een daverend applaus, de Notenkrakers. Goed, we zijn opgewarmd. Blijf er nog lekker bij. We gaan een heerlijk muziekje draaien. Maar alvast voor nu allemaal bedankt. En tot carnaval 2025. Dus ik zeg, hey, blijf nou niet